Er waren nu het weer pittige buien bij, maar dat zal nog wat oors worden. Morgen wordt het gewoon meer waar, vooral morgen. En Sinterklaas treft het net helemaal. Wel, joen en vannacht nog een paar buikjes, sneeuw. Misschien dat op plak een beetje wit wordt. Kans op gladens, plus 1, min 1. En de wind uit het noorden en noordwesten waai zwak of matig. Maar in het kustgebied eerst nog vrij krachtig. Meneer, begin ik met de waarschuwing van gladens. Maar uiteindelijk zie je altijd voor de hele dag, want dan komen ik winterse buien. En die winterse buien kunnen op plak niet glad worden. Hoewel de temperatuur nog vrij heeg luidt, 6 graden. De wind uit west-zuidwest waai, matig en krachtig, de krachtige wind in het kustgebied. En dan zo'n je zegt dat minder waar. Nou, dat komt in de joentijd en in de nacht. Maar sneeuw, maar flink wat sneeuwbuien, actieve sneeuwbuien, maar een hudde onstwarmige wind, vooral in het kustgebied, zwieren minsteden, ja, dan gaat het erom mee. Dus Sinterklaas houdt er morgen en morgen nacht rekening mee. En let er in de nacht min 1, min 2, dus blijft die kans op gladens. We zetten vooruit. We gaan uit de tonsje, de vreet en de sneeuw. Ja, het zijn toch dagen met winterse buien, temperaturen zijn 4, 3 graden nu dag. In de nachten om het vriespunt of een graadje frost. En zo blijft die kans op gladens. En vooral vreed wordt het een wierte dag, maar flink wat rein. En dan moeten we daar maar snel bij rekening mee houden. Ik het wetter skip. Nou ja, en hoe het verder uitpakt, we moeten morgen maar weer even in het waarsje.